Hoi, ik ga jullie de app Playworld Superheroes laten zien. Ik vind dit echt een hele mooie en geweldige app en die wil ik heel graag aan jullie laten zien. Om te beginnen kiest je kind zijn eigen karakter. Er is best wel veel keuzes. Allemaal jongens en meisjes in een kringetje waar je kind uit kan kiezen. En ik vind ze er ook echt heel erg mooi uitzien. Dus je kind heeft echt het idee dat het met eigenlijk iets tastbaars, iets echts bezig is. En niet zomaar een ingekleurd plaatje. Met de app speelt je kind eigenlijk in de achtertuin. En in de achtertuin staat een hele grote boomhut. En daar speelt eigenlijk alles zich af. Je kind is in een achtertuin aan het spelen en in de boomhut kan je kind van alles knutselen. En met alles wat je kind gemaakt heeft, fantaseert je kind dat hij of zij een superheld is. En gaat dan ook echt in zijn fantasie naar een superheldenwereld waar hij gewoon lekker tegen monstertjes kan vechten. Nou, dat is dus wat deze app biedt. Op zich speelt de app zeer intuïtief, dus je kan gewoon eigenlijk zien wat de bedoeling is, wat je moet doen. Zo nu en dan, ja, dan komt er een klein tekstbalkje naar boven met 1 of 2 zinnetjes in het Engels. Nou, als je kind nog geen Engels kan, dan snapt hij dus niet wat daar staat. Maar ook zonder te lezen is de app prima te begrijpen en kan je kind dus echt gewoon doen wat de bedoeling is en daar gewoon heel erg leuk mee spelen. En zelfs denk ik, gaat het om kinderen in de bovenbouw? Nou, die kunnen wel lezen en misschien leren ze zelfs nog een beetje wat woordjes Engels erbij. De app bestaat uit 2 onderdelen. Je hebt de achtertuin en een boomhut waar je dus eigenlijk als een soort RPG speelt. Je speelt een rollenspel, je bent het kind. Je loopt rond in de tuin en vindt dus iedere keer weer iets waar je leuk mee kan knutselen. Dat pak je, je neemt het mee terug naar je boomhut en dat ga je dus knutselen. Je begint dus ook met het knutselen van een helm voor je superheld. En daarna ga je dus een soort embleempje maken voor je superheld. Nou, iedere keer vind je dus weer iets in de tuin dat je meeneemt naar je boomhut. En daar ga je dus lekker mee knutselen en daar maak je dus wat moois van. En daarmee verzint je kind dus in het spel dat hij in een superheldenwereld gaat. En dat ook echt als outfit aan heeft. En dat zie je ook echt, dat ziet er heel mooi uit als outfit. En daarmee gaat hij dan als een superheld spelen en vechten tegen monsters. Dus dat zijn dan 2 werelden, hè, boomhut en het superhelden fantasiewereld. Hier zie je dus hoe je kind met de materialen gaat knutselen. Hij heeft dan allemaal waskrijtjes waarmee je kind dan dus een helm, een schieter, een riem, noem het maar op. Zijn outfit gaat kleuren. Er zijn wat plakkertjes, wat sterretjes, wat knoopjes wat je kind op kan plakken op zijn outfit. En ja, bekers, eigenlijk gewoon van alles wat je thuis ook hebt, hè, om te knutselen. Gewoon spulletjes die anders toch weggegooid zouden worden. Nou, kun je hier dus ook gewoon gebruiken om te knutselen. En dat is wel leuk, want de app brengt je kind misschien wel weer op ideeën. Van, er ligt een doos, die wordt straks weggegooid. Nou, misschien kan ik er eerst nog wat leuks mee maken. Kan ik er leuk mee spelen, voordat het wordt weggegooid. Dus dat vind ik ook wel het leuke aan deze app. Die inspireert je kind dan dus met wat het in het echte wereld, in het echt ook gewoon kan doen. En ook kan maken en ook over kan fantaseren. Nou, en dit moment vind ik dus gewoon echt geweldig in deze app. Je kind is net klaar, heeft veel moeite gestopt in het kleuren van een helm, het plakken en knutselen van een helm. En nou tovert de app dus het knutselwerk in gewoon iets wat er gaaf uitziet, wat mooi en er stoer uitziet. Ja, en dan houdt zich toch trouw aan de kleuren die je kind dan gebruikt heeft, waardoor je kind echt het gevoel heeft van dit heb ik gemaakt en hier ga ik meespelen. Nou, dat is gewoon leuk. Wat ook geweldig is, is dat de appmakers het mooi in evenwicht houden. Want ja, je kind krijgt in één keer zo'n stoere superheld te zien. Gezien hoe hij zichzelf heeft gevormd, zijn mooie outfit heeft gevormd.
En toch keert de app dan weer meteen terug naar zijn boomhut. En naar het geknutselde helm. Daar blijft de app dus aan vasthouden. Van dit is wat je gemaakt hebt, wat je geknutseld hebt. Dus die dringt niet te veel die superheldenwereld op. Die er alleen maar ja, geweldig en fantastisch uitziet. Maar maakt toch iedere keer weer de koppeling terug. Van dit is wat je gemaakt hebt. En dit is dan waar je mee bezig bent. En ja, dat vind ik wel heel erg leuk bedacht. Wel fantastisch over nagedacht. Nou, en hier is dus het moment waarop je kind zijn eigen embleem, een soort logo, klaar heeft. En dat dan zichtbaar wordt in het outfit van de superheld. En wat ik hier ook heel leuk aan vind, is vanaf alle volgende keren dat je kind de app opstart, dan wordt het logootje wat je kind heeft gemaakt, die is dan zichtbaar in het laadscherm. Maar ook als je teruggaat naar de boomhut, dan zie je een vlag bovenop je boomhut. En dat is dan ook dus het logootje wat je kind heeft gemaakt. Dus de app biedt veel lading aan wat je kind eigenlijk heeft geknutseld binnen de app. Je kind ziet het keer op keer terug en dat is wel heel erg leuk voor kinderen. Nou, je kind is voorlopig eventjes klaar. Een helm, een logo en een schieter aan zijn arm. Dus het wordt nu tijd om ja, te gaan spelen en te gaan fantaseren dat je als een superheld vecht tegen monsters. En ook hier weer, het begint allemaal vanuit de achtertuin. Je kind gaat dus lekker in het achtertuin rondlopen en ziet dus een plekje waar dan de monstertjes zitten. En daar loopt je kind naartoe. En dan zie je ook echt hoe dan de achtertuin zich transformeert tot de superheldenwereld. Dus de app blijft je kind laten weten dat dit allemaal fantasie is. En daardoor leert je kind eigenlijk ook dat het ook thuis kan fantaseren. Je kind kan gewoon lekker thuis in de woonkamer, in de tuin, buiten op straat fantaseren alsof het een superheld is. En een hele wereld voor zich uitdromen. En dat, dat is wel een inspiratie die je kind krijgt van deze app. Dan zie je hier dus het moment waarop je kind in zijn fantasiewereld terechtkomt. Hier is je kind een superheld met alles wat het gemaakt heeft. En hier gaat je kind tegen monsters vechten. Tijdens het vechten is het de bedoeling dat je kind allerlei puntjes verzamelt. Allerlei kristalletjes door ja, goed naar rechts te springen en goed naar links te springen om al die kristalletjes te verzamelen. En de puntjes die je kind dus zo verzamelt zijn straks weer te gebruiken in de achtertuin. Want dan kan je kind dus weer nieuwe materialen gaan knutselen. Dus dan moet er weer iets anders van de outfit erbij gemaakt worden of een upgrade aan de helm. Dus zo koppelt de superheldenwereld zich weer aan de achtertuin en de boomhut. Je hebt dus het een nodig om in de ander te kunnen spelen en vormt het dus samen een heel mooi geheel. Nou, en hier ziet je kind dus in een knutselboekje wat je kind allemaal zou kunnen knutselen voor zichzelf als superheld. En hoeveel punten je kind daar dus voor moet verzamelen. Nou, dat kan je kind dus gaan verdienen in de superheldenwereld. En dit is dan het spel zoals je kind daar straks ook heel leuk mee aan de slag kan gaan. Ik hoop dat je hebt kunnen laten zien hoe leuk deze app is, hoe waardevol die zou kunnen zijn en inspirerend het kan zijn voor kinderen. Wil je meer video app reviews zien? Abonneer dan mijn YouTube kanaal. Je kan ook een kijkje nemen op mijn website www.jufjannie.nl en dan kijk je dus bij mijn app reviews en dan zie je ook een knopje video reviews. Wil je altijd op de hoogte blijven van alle nieuwtjes? Je kan me ook volgen op Twitter en Facebook.